ik heet Shivani. En ik ben Fati. En wij wonen in Pendrecht. Waarom vind je het zo leuk in Pendrecht? Omdat het is heel plezierig voor kinderen. Want je hebt veel, zeg maar, bij schoolplein heb je veel toestellen. Dat is dan leuk, dan heb je iets te doen. Oké, en waarom vind jij Pendrecht leuk? Omdat ik veel kinderen en vrienden heb. Ik heb een hele speciale speelplek waar ik altijd met mijn vrienden speel. Er is zand, er is een skatebaan en we kunnen daar lekker spelen en hutjes maken. We gaan nu naar de Pendrecht Universiteit. Komen jullie ook mee? En dan gaan we nu heen. Hallo, wat vindt u van de wijk van Pendrecht? Maar op zich vind ik het wel leuk wonen. Dit is hier zo? Het zijn allemaal eentjes. Met water en alles. Wat is het belang van de Pendrecht Universiteit voor de wijk? Voor de wijk. Het belang van de Pendrecht Universiteit is dat iedereen mee kan doen. Dus alle bewoners van de wijk kunnen in principe meedoen. En wat ik daarnet al zei, als kinderen bepaalde onderwerpen hebben waarvan ze denken dat willen we verbeterd hebben in de wijk, dan kunnen ze dat aangeven en dan kunnen ze zeggen van we gaan een college organiseren, zo noemen we dat. Een college, dat is een soort klas. Hè? En dan kijken we wat het onderwerp is en daar gaan we de mensen op vertellen van wat we veranderd willen hebben in de wijk. Dus het is belangrijk dat zoiets er is in de wijk. Dus die bepalen wat veilig het is voor de kinderen? Nou, vaak is het zo dat volwassenen, die steken toch wel over. Maar hebben geen oog voor wat kinderen graag zouden willen. Dus vragen wij de kinderen zelf. En dan laten we de kinderen zelf vertellen aan de deelraad van denken ze hieraan of denken ze daaraan. Of, hè? De Pendrecht Universiteit is niet zichtbaar. Het enige wat we hebben is een map waar we eventueel informatie voor professionals in doen.